Goedendag, mijn kind. Hallo, vader. Wat wilt u kwijt? U kan mij alles bespreken, in volste vertrouwen. Vergeef me, vader. Ik heb gezondigd. Welke zonde heeft u begaan, mijn zoon? Mijn vrouw en ik, we hebben nogal ruzie. En het is nogal uit de hand gelopen. Ik heb een bord naar zijn hoofd gesmeten. En dat is zijn eigen schuld. Hij had het te bont gemaakt. Mijn kind. Dit is uw biecht. U moet over uzelf spreken. En dan beschuldigt zij mij ervan dat ik niks doe, hè? Terwijl ik heel de dag mijn hemel kapot werk. Dat zie ik haar nog niet doen. Nou, 3 dagen per week sta ik haren te knippen. En moet ik ook nog al zijn rotzooi achter zijn kont aan opruimen? Altijd maar zeuren. Constant gezeur. Ik word er gek van. Hij denkt echt alleen aan zichzelf, die egoïstische zak. En alsof al dat geschreeuw nog niet genoeg is, besluit ze ook nog eens om de halve keuken naar mijn kop te gooien. En dan dreigt hij mij ook nog te verlaten. Het lef, hè, dat die vent heeft. Compleet gestoord is ze. Ik denk echt dat hij gewoon zijn spullen gaat pakken dadelijk. Dat zij denkt dat ze... Maar dan verlaat hij mij. Oh! Laten we de biecht in de kerk voortzetten. U kunt elkaar niet veranderen. U kan enkel uzelf verbeteren. Kom. Laten we opnieuw beginnen. Oké. Waar ging het fout, mijn zoon? Misschien ben ik wel iets te hard tegen haar uitgevallen. Nou ja. Ik heb misschien wel een beetje overdreven gereageerd. Ja, ik heb wel echt hard tegen hem geschreeuwd. En dat bord... Ja, dat ik niet moet doen. Het was niet eerlijk van mij om te zeggen dat ze niks doet. Ik draag verder ook niet echt veel bij aan het huishouden. Ik heb haar een beetje in de steek gelaten. Het toegeven aan uw eigen fouten is de eerste stap naar verheffenis. Nou, ik zou willen dat het niet nodig was. We hadden het zo goed in het begin. Ik meende niet echt wat ik zei. Ze zorgt zo goed en zoveel voor mij. Ze is er altijd voor. Nou, hij heeft mij nog nooit iets kwaads aangedaan. Hij heeft altijd het allerbeste met me voor. Nou, diep van binnen is het een hele lieve vent. Ik merk... dat jullie nog heel veel van elkaar houden. Heel erg. Uw zonden zijn verheven. Maar er zal hard gewerkt moeten worden, mijn kind. Want anders zal dit opnieuw gebeuren. Dank u wel, pastoor. Jozef, wacht! Ik heb het echt verkloot, of niet? Het is nog niet te laat. Maar uw zonden kunnen vergeven worden. Maar het is tijd om u te verbeteren. Denkt u dat echt? Dat geloof ik, mijn zoon. Dank u.
spijt me. Ga je nu voortaan wel je vieszak opruimen? Laten we het even leuk houden. Nou ja, ga je nu opeens wel bij me weg? Vorige week zou ik ja gezegd hebben.